En daar geweest, jullie konden de oorlog daar voelen, horen, ruiken misschien zelfs. Vertel eens, wat blijf je bij, Tom? Nou, we zijn nu het verst geweest dan, verder dan we ooit waren. In Izjum. En daar, daar zie je eigenlijk verwoesting op verwoesting gestapeld. Je kijkt vanuit het ene kapotgeschoten huis naar het andere. En de taal van destructie is eigenlijk heel monotoon. Want alles is stuk. Er staat geen steen meer recht op de ander. Dus dat is een aangrijpend gezicht. De mensen zijn er weggetrokken. Dit is wat je uit de auto ziet als je er naartoe rijdt. Ja, dit is het uitzicht. Triest beeld, hè? Ja, en daar woonden mensen. Daar werden levens geleefd. Daar waren mensen gelukkig, ongelukkig. Daar hadden ze gezinnen. En het loopt leeg. En het is tragisch. En wat het ergste is in deze gebieden, is misschien niet alleen de verwoesting, maar dat er overal mijnen liggen. Overal mijnen. Er zijn iets van 2 miljoen mijnen gelegd. Dus het is gevaarlijk. In een land ter grootte van Paraguay, zo over dat gebied zijn er mijnen gelegd. Dus, dit is jullie konvooi, hè? Ja, en dat maakt het leven voor de komende paar honderd jaar onmogelijk in dat gebied. Ja. Maar dat betekent dus ook risico's voor jullie als jullie daar zijn. Je moet nooit in de berm pissen. Oh. Ja, je moet op het asfalt blijven. Ja. Je moet niet van het asfalt gaan. Kleine praktische tip. Ja. Ja. We hebben een paar foto's meegenomen. Eén bijvoorbeeld uit een militair hospitaal. Dat is aangrijpend om dat te zien. Dit zie je veel daar. Ja. Deze heeft zijn twee benen nog. Ja, ja, hij heeft één. Eén been is half af. Zijn rechterbeen is er af. Dit is in het militair hospitaal in Kiev. En daar word je vanuit kamers aangekeken door allemaal mannen met dit soort verwondingen. Maar deze mannen die willen heel graag meteen terug naar het front zodra ze een prothese hebben. Maar we zagen ook iemand die daar zonder armen lag. En zijn gezicht getroffen door een soort hagel van metaalscherven. En je ziet dus dat daar niet alleen ledematen kwijt zijn, maar daar is een leven gestorven in zo iemand. En het klopt nog wel een hart, maar hoe dat verder moet, je kijkt naar een tragedie op lange termijn. Ja. Je hebt ook een foto meegenomen van een jongetje in Kiev, dacht ik. Wat is het verhaal bij deze? Ja, dit is. Deze foto die heb ik gemaakt. Die hing bij Pen in Kiev. Ik heb een foto van een foto gemaakt. Want dit is eigenlijk. Ik ben 8 keer geweest sinds na het begin van de invasie. En deze foto is een van de foto's die me. Die greep me enorm aan. Dit is een jongetje in de provincie Luhansk. Nadat het stadje waar hij woont bevrijd is door de Oekraïners. En ik vind het zo ontroerend hoe dat jongetje kijkt. Die kijkt zo intens blij dat de Oekraïners er zijn. Zo intens blij. En, dat motiveert jullie voor zo'n hulpactie? Dit is wat ik alle jongetjes in Oekraïne gun. Dat de Oekraïners het stadje of het dorp of de stad kon bevrijden. Die blik van die jongen is fantastisch.